Ja, ren. Ja, zo. rennen. Ja, je haren lekker hier. Ga maar rennen. Waar ga daarheen. ik heen? Zo, ik ga Nee, de ik ga paasei daarheen. pakken. Dan spring ik nog op heb jou. hem. Ik heb het paasei. Ik heb het paasei. Ik heb het paasei. En ik heb hem nog steeds. Spring. Ik wil je Kom, bikini. Bami. Zo, nou, En ik moet ga je nou gewoon echt weg recht en een ik pak cookie. het paasei. Ik heb een paasei. cookie. Ik heb hem. Ik ben de winnaar. Hier, ik zie een Hier, cookie. Pak hem. ik heb hem. Ik heb hem. Ik heb een cookie. Nee, ik heb hem niet. Ja, ik heb hem wel. Paasei. Oh, nou Ja, gaat het nou goed. gaat het Nou goed. gaat het Oh, goed. ik wil weer een cookie. Kijk, een cookie. Niet Ik op zie me toch echt een leggen. cookie. Ja, ik hoef je Ah, maar cookie cookies. niet. Ik Kijk, hoef je cookie hier. niet. Blauw Ik ben heel cookie. atletisch. Ik ga het even Ik heb sporten. hem. Hier, kijk. Lekker. Ja, Lekker. opdrukken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zie je, ik ben heel sterk. 8, hier. Nog op me druk met je cookie. Hier, hou je Hey, cookie. niet duwen, Speel je. Ik ga naar mijn paasei. Ja.